nije top 100 televisie. De kast die docht het was toen je sinds een keer naar ben hier te gast, joh. We zijn net alleen nog echt de Hoenenkamps heel live voor ons optreden. En de groep met je andere keer die nog. Mink Adema die frist dus geheugen op. En we spelen weer een prachtige aflevering van de top 100 mini muziekquiz. En stemmen kunnen op friesketop100.nl. Elke 50ste stemmer krijgt een cadeau. De Frieske Top. Oké. Dat is duidelijk. Ja, ze hebben weer een nieuw album uitgebracht. Ze zijn weer on tour. Het is een theatertour. Ze zijn weer helemaal waarom. De kast. Maar die ene hit, die bleut altijd. Ken het oors, maar ze hier Joen Expili. Hier is de kast bij een nieuwe rij. De nacht is voorbij, de zee is vrij om heen te keren. Als het de dij, de maan is te nij om stil te staan. Het leven wie wrang, het wacht je te lang, wat neemt een keer. Wees maar niet bang, nee weer bang, het hoeft niet meer. De zul je en dij beginnen, dat ik net bij die ben. Geen overk vaars rennen, zonder zin. Jou met die hand, jou met die het, als du het doos met mij. Hier is mijn hand, hier is mijn het, jou mee bestaan en daar. Lang wie het komt, het zuster, als komt het daar, vindt het lucht, zien wij. In een nieuwe tijd. Dat ik hier het wie zonder rij. De tijd die er weer, het her dat ik hier, het wie verzijn. Kan mij on daar jong, mijzelf in daar voel, begin op een nij. Want de liefde had won, het van mij is geen boom, maar voel vrij. Dan zul je en dij beginnen, dat ik net bij die ben. Geen overk van huis rennen, zonder zin. Jou met die hand, jou met die het, als du het doos met mij. Hier is mijn hand, hier is mijn het, ja, mij bestaan om die. Lang wie het kort, en zuster, als komt het die, vindt het lucht, zien wij. In een nieuwe tijd. Zuster, als komt het daar, vindt het lucht, zien wij.
Classic, de kast met een nijedij. In 2005 die Meander mij aan het Songfestival, het Nationaal Songfestival, mij tussen Skimmer en Ljocht. Hoe zou het toch wezen mij, Meander? Mink Adema, die zocht het uit voor u. Ja, hoi Wim en Geert. Ik sta in Wergen. Het is echt pakkenwaar boeten. En ik sta wel voor een heel leuk treffen met Jetse. En Jetse wie de liedzanger destijds bij het Nationaal Songfestival van Meander. Ik klap je even op Ruten. Oh heren, je had bijeen krijgen, jong. Nou, hoi, daar wien wel. Hoi, Muntje. Ja. Dus dat kist ik, hè? Hoi! 6,7% van de stemmen, dat wil zeggen 19 punten, gaan naar tussen Skimmer en Ljocht. Als ik die beelden nou waarom je op televisie, dan stink ik echt met samen de handen op. Oh, we zijn er al. Nou, dat weer echt. Dat weer echt, ja, hinder net toch. Hebben wij toen net wond van zeg maar, Waylon en hoe heet ze? Rachel en Waylon. Ja, dat weer de strijd toen. Waylon had het al wat verder kop. Want ja, waarom besluit je dan na zo'n succesvolle actie om dan uiteindelijk ja, er weer mee op te houden of te stoppen? Na dat Songfestival hebben we met elkaar om tafel zitten. Ja, van Jetse Vrede was ik een cd-maatje. Nou, toen hebben we een cd maken en in december 2006 hebben we de presentatie gehad. En nou, toen zongen we het einzetten. Ja, toen is het aardig druk leuk. Dat op een gegeven moment zijn als van ja, het wordt me eigenlijk wat te druk. Ja, plus dat de orenbandleden, ik al in een orenband zitten, weet ik nog wel. En dan kon die weer net repeteren en dan kon die weer net. Heime Rouge, hè? Nee, het roem gewoon saap op een of andere manier. Ja, het is gewoon en iedereen jongt je nog een paard hebben, dat gevoel hier. Hey, het noemen tussen Skimmer en Ljocht, weet je hem toen zei hij regen mij scoort had. Kun je dat nou spelen? Ja, wat is? Neem mijn hart, neem mijn hand, neem mijn ziel, mijn verstand, neem mijn stem en mijn lied, neem mijn weest en... Het is wel zo dat in 50 jaar tijd jem de tweede deelnemers winnen uit het Friese landje, of net aan? Jazeker, na Gina de Wit wien wij de twaalf die in het Fries een noemer brachten op een Nationaal Songfestival. En dat is bijzonder, lijkt het mij. Oh, zeker. En nou je daarbij ook nog winnen van Waylon, die het nou heeg in de top stellen. Maar ik was steeds een dikke pluim. En vind ik het belachelijk dat het er net in stiert. Dus ik vind zeker dat de meesten stemmen moeten op Meander, maar tussen Skimmer en Ljocht. Nou, dank u wel, Mink Adema, voor dat stemadvies. Je kunt ter harte nemen, friesketop100.nl. Onder tafel hier, Siep van de Ploeg, welkom. Ja. Een nieuw album, een nieuwe tour, theatertour. Het erin dat het slietjager. Is dit een soort dreemde comeback van je band? Nou, we hebben inderdaad een hele mooie tour ben we momenteel mee bezig in de theaters. En dat is fantastisch om iedereen weer, alle mensen weer om te zien. En dat is inderdaad... Is het al publiek? Nou, prut al. Ja? Mij, ik wil prut een nieuwe aanwas. Hè? Ja. Hadden ze erbij, mooi nou? Ze hadden bij mij. Ja, zeker. Ja. Nou ja, we zijn natuurlijk 20 jaar. Ja. Dus er is heel wat gebeurd in die 20 jaar. Ja, maar hier is het verwachten dat het zo succesvol wezen zou. Want het is toch weer een kok. Je komt er weer waarom. Je weet net hoe het publiek reageert. Nou, we hier wel een goed gevoel hoor. Want dat was mij net want, denk ik. Je moet net verlegen aanstaan. Dus wij zijn door heel Nederland geweest. En vanaf het begin is het eigenlijk heel goed gegaan. En de reacties zijn geweldig op het album. En ja, maar ik zei ze, ik wil wat beter worden als toen. Ja. Het is wel goed geweest om even een peer je bezinning te Ben je hebben. beter worden? Ja, we hadden onze eigen projecten die in. Hè? Dus alle bandleden hebben wat andere dingen die in. En nu ben we bijna waar. Dus ik vaak bij buitenlandse bands. Als ze dan weer bijna komen, dan komt er een album uit wat krijgt even wat meer diepgang had. En inderdaad. Want dat gevoel heb ik, dat je nou wat ontspannender bent binnen en dat het al wat makkelijker in vloeit. Ja. Kun je dat wezen? Ja. Het is zo, er zit weinig druk op wat dat betreft. Toen moesten we echt wel scoren. We een single uitbrachten. Dat moest op zijn minst paradeplaat worden. Dat moesten we op zijn minst een heel product van verkeepje. En nu is het, we brengen dit album in eigen beheer uit. Je wilde remixen erop en geen toestand. In onze eigen studio, we hebben een leuk team eromheen. Dat hebben we zelf samengesteld qua promotie en zo. Dus ja, het is gewoon heel erg overzichtelijk. En
En dat bevalt dus heel Maar erg er is goed. misschien, er is misschien nog wel wat. Dat is wel- sorry dat ik je even onderbreek. Dat is toch een prangende vraag van mij. Want hij heeft in de musical vooruit aan de gang geweest. Ja. Zongen. Ja. En ik heb het idee, maar ik kan dat net goed behoren, dat hij beter van is begonnen te zongen. Is dat zo? Vies dat zelf weg? Dat klopt, absoluut. Ik wie altijd vierste hastig, vierste eager. Ik wil bijna het eind van het nummer, dan moest de rest van de band dan beginnen. Dus nee, er zit meer rust in. Ik ben meer bewust van wat ik zong. Daar heb ik wel dingen van geleerd. Maar wat ik er echt van geleerd heb in de musical carrière. Ik ga in Carré staan, ik ga oorlog staan. Maar dat ik de kast echt wel miste. Dus dat eigenlijk dat meer mijn basis is dan een musical carrière. Dus wat dat betreft komt alles weer op zijn Maar je nou ook aansluiten bij de nieuwe vraag van je album promoten. Nou, dat zeg je al, we binnen net zo gespannen hoor. Maar maar nou ook twitteren en dat. Ja, want het publiek van wat je misschien niet verliezen bereiken, dat mag nou bereiken via Twitter of wat voor nieuwe media dan ook maar. Ja, dat is heel moeilijk in. Maar dat is natuurlijk ook een beetje een hype. Dat wel trouwens. Hè. Zoiets zet ik wel eens een Twitterberichtje bij ons op de site. Maar ik vind het net zo interessant dat mensen weten dat Siep aan de koffie zit met een gevulde koek. Dat vind ik net zo interessant. Dus we proberen wel een berichtje te melden van nou, dat de cast gaat nou daarna of is je mee bezig, is bijvoorbeeld met een videoclip bezig, die komt er aan. Dat soort dingetjes weet je hoe de band. Ik vind die privé dingen, die maakt hij boeten houden. Dat vind ik net interessant. We vregen direct naar. Bedankt dat je komen woest. En we jaren dadelijk naar een Frieske nummer, een van je Frieske nummers op een CD. Dankjewel voor nou. Siep van de ploeg. Ja, jammer applaus nog even. Uit de woorden van oorsprong van zelfs de kast. En nou nog. Uw tip komt ook uit de woorden. Dit is zo'n tip neem ik in, al spelen ze heel Friesland al plat. Hier is de hoenekop, maar iets dwes. Er zit iets dwars. Er zit iets goed dwars. Ik kom maar in met de zussen en dan gaat het al verkeerd. En als ik vrij water en dan zei stil al neer. Maar ik schud aan die kop, er is iets goed mis. Er zit iets dwars. En ik moet reden wat dat is. Ik zit met voetbal in te zien en doe smies mij de dwarren. Ik vrees om een biertje, maar ik rijd de wien van Varren. Het huwelijk van huis, het lijkt wel een quiz. Er zit iets dwars en ik moet reden wat dat is. Wat is er nou ontvangen? Dat moet ik nog graag wel weten. Hak we wat verkeerd zijn op is in de minder weken. Wat best erachter kwam dat ik mij die zuster giet. Dan keek er neer kwam naar een heel kratje bier. Maar ja, er zit iets dwars. Er zit iets goed dwars. Gisteren kwam ik thuis en de ritten steen net kleer. En toen ik eindelijk eten koel, is 3 appels net goed gegeven. Nou weet ik net een brugge, maar van één ding ben ik wis. Er zit iets dwars en ik moet reden wat dat is. Er zit iets dwars. Er zit iets goed dwars. Er zit iets dwars. Wat zit hier nou weer dwars? De hoenekop, maar er zit hier iets dwars. Emiel, jonger van... Wim, zei het dus, jongen. Ja. Nou, de eerste vraag wil je eigenlijk helemaal een beetje het gevoel... Want ik heb het idee dat je hem heel Friesland plat spelen op het moment... dat je hem een soort van sensatie van dit hier ontwurden binnen. Oh, nee, maar ja, dat zou wel zeker kennen. Ja, ik denk het wel. Hoe lang besteed je hem al? Nou, ik denk bijna een jaar is het waar. Hoe is het gaan? Hoe ben je bij me elkaar? Ja, wat is dat? Ik hier wat nummers krijgen. Ik denk, ik mag een paar jongens bij heilig heen. Ik denk, lekker, dit soort grappenmakkerij hier nog net verwachten. Maar, oh nee, maar... Stelle TV en alles. Ja, dikke camera, hè. Oh jongen. Nee, dat hier we net verwachten, nee. Nee.
Maar, Maar wat is dan verwachten? Dat ik schreeuw eens even een paar noemekers en we je het eigenlijk horen. Waar woest eigenlijk wat hoe is? Nou, gewoon een beetje lekker ouwe hoeren. Wees wel wat boeren squarrenfeesten en nou ja. Maar dit soort teksten, hoe komen die vloeien die zouden pen uit? Siep die zei direct op tafel, nou, herkenbaar toen de eerste zin eruit rollen. Nou, ik weet net dat Siep ook een arbeider was had ooit. Als ik op een knibbelslijn, Siep. Dat ben ik nog steeds, jongen. Oh, nou ja, daar haast het al. Zo, dus Siep die begreep precies. Een goede tekst maar herkenbaar wezen. Dan is dit een drege vraag, maar gewoon schreeuwen. Ja, ik weet dat ik doe gewoon wat ik doe en dat mensen het mooi vinden, dan ben we er heel blij mee. Ja. Wat wil je hem verder nog? Volle meer spelen, nog meer spelen. Horen hier. Nog meer willen meidje, als dat ook kan. Naar je plaat opnemen. En misschien ergens muziekje om een beetje boeten die grenzen van Friesland en zien wat ze dat daarvan vinden. Wieso? Maar ik gewoon niet Fries. Ja, weet je, dan heb ik een bloed gewoon in Fries. Ja. Ja. Dus een applaus. Doe ik op. Nou, rap verder maar de top 100 mini muziekquiz. We hebben aan de tafel twee kandidaten. Siep van de ploeg als bekende jonger. En Sandra Smeding uit Haas. Ja, Welkom Sandra in deze dankjewel. televisiestudio. Ja, als je in de muziek en bedrijf mini muziekquiz binnen Wapper komt, dan is de gezelligheid echt intreden, zal ik maar zeggen. Ja, maar dit is even ja. doors, hè? Dit is wel even anders, ja. Maar dan wel zit ik heel al, leuk. dan heeft mij aan de ene kant van de telefoon. Ja. En waar hing het dan op die oren? Nou, Bianca, hè? Bianca natuurlijk. Ja, en daar is toch ons zelfs al van verdacht dat we de computer er zelfs bij hadden. Ja, ik heb hier meer toch van Dat het we meest... zaten te googelen, weet Ja, je wel. je en dan, nevens mij is dat exa. Nee, dat is niet zo. Jawel, Sandra. Jawel, En Sandra. dan las je heel snel die vragen voor. Dat Bianca, weet je wel. Zo. Ja. Nee, maar, Nou, maar dat is een bekend, personage worden toch door die quiz, twee hè? keer op die Wall of Fame. Ja, die Dus, hebben er zelf in bijtel, dus dat is Ja, hartstikke nou, goed. zeker. Dus, ja. Ja, helemaal Dus top. ik meer maar ook quizzen, oorquizzen? Nee, ik alleen in deze quiz. Ja, Alleen in ja, deze quiz? ja. Oké, nou, we zullen zien hoe het er vanaf Ja, is. nou, ik ben heel benieuwd. Begin los! Top 100 mini muziekquiz. Vraag 1 punt, vraag 12 punten, vraag 3 punten. Is het Sandra Smeding over het Siep van de ploeg de winnaar in? Top 100 mini muziekquiz. Zien we dadelijk zitten, want hier komt vraag 1. Marian Venema is mijn liedsmerger Wiefke de top 100 net uit te slaan. Vliet die is maar dit liedje namelijk alweer op nummer 34. Liedsmerger Wiefke, dat kennen wij ook als een Engelstalig nummer. En ik wil weten wat dan de titel is. Is dat A. Lil Darling van de Rubettes, B. Lucille van Kenny Rogers of C. Jessamine van de Casuals? Sandra, Volgens mij is het B. dat is voorbij. Siep, Ik geef voor, wat wie de eerste was zijn? Lil Darling van de Rubettes. De Rubettes. Waar kent Met het die hele hege stem. Ja. Fantastisch, daar ken ik voor. Okido. Wim, help eens Nou even ja, mee. Siep, dat Pippi een mooie stem, maar het is net goed. Het is, zoals Sandra het zei, het is Lucille van Kenny Rogers. Oké. The Fine Time to Leave. Me Lucille. We zoeken net En zo. ook wordt het in Fries, jongens. Ook Vreselijk. wordt het in Oké, Fries. veel gedaan. God, terug jongens, maar vraagt wie. Ja, Brikkebeck had mijn streetlezer ik al zo'n geweldige top 100 knijter in de hoes. Vrienden, hier is op nummer Section. Het markante lood van de zangeres. Die zorgt ervoor dat het nummer alle keren weer opvalt. Wat is de naam van de zangeres? Is dat A. Elze van der Greft, B. Ilse van der Laan of C. Elske van der Zee? Sandra steert voor, dus wat werd als eerste? C? Dan is het van C. Elske van der Zee. Wat is het al voor Siep? Nou, we hebben ze ooit bij ons in de studio gehad, dus ik geef voor A. Dan is het van A. Ik vrees. Dat had hij helemaal goed. Ja. 12 punten voor Siep in deze. Ja, het is zelfs voor de Greft. Is het 2 niks en gewoon 3 punten voor de laatste vraag. Sandra, let goed op. Ja, hoor. Het is een vraag met een muziekfragment. Sjog even mij. Met grote steken rust erin, een hele pan voor. Daar spelen wij niet in. Altijd feest, hè, met die feetwammers van het Bil. Ze vierden een jubileum dit jaar. Op 3 april werd dat jubileum vierd met een concert in ons huis in Sint-Tallen. Hoe lang bestieren de feetwammers op die datum? A. 20 jaar, B. 15 jaar of C. 10 jaar? Siep, Nou, wij zijn 20 jaar. Ik schat die man ongeveer dezelfde leeftijd, dus ik denk 20 jaar. nog eens voor 20 jaar. Ben je Sandra? Nou ja, dan moet ik wat anders zeggen. Hè? Dus dan doe ik... ja, ik kan ook met gaan natuurlijk. Nee, dat niet. Dat Nee, verlies dan ik heeft het. het Ik doe B. Dus dan B. Ja, nee, Siep heeft het helemaal goed. Jawel? 20 jaar, ja. zit helemaal- Nou, Dus Siep wint de Siep van de ploeg wint. Heb ik de legendarische Sandra geslagen? CD.
Allemaal bij jou, broer. Hij bent het wel. Krijg er nog een cd bij voor mij. Ik kan mij schelen. Nee, die kan Helemaal trooi aan. Nou, Sandra, bedankt. Zie bedankt voor het mij aan de quiz. Dit weer alweer voor Joen bij Top 100 TV. Dat komt week de laatste aflevering dan bij de dames van Reality. Maar we hebben ook een leuke tip. Herman RB en Jilt Heidstra. Mooie dag, jongens. Een prachtig nummer. Juist. En Minke Adema is op bezieten bij de Beeldse groep Guinea Day. Dan. En stemmen blijven. Friesketop100.nl, omroepfriesland.nl. Want we matten ze hebben een hele protte goede stemmers. En de 50ste stemmer krijgt die top. Oh ja. Ja, nee, dat melden we erin bij. Oké, maar we sluiten al met muziek. Hier is de kast nog eens een keer. Met het Frieske nummer van haar nieuwe cd. Welkom thuis. Dit is het feest. Jou een applaus. De kast. Naaie weekend. Ik zeg daar in het tuin, ik zeg daar in het lucht, doen ze onder de manen. Op een mooie simmerjoen voel ik wat ik zocht, de weer iets zat dicht bij mij en alles valt te plak. Ik in het mijn dag, ik viel die, het komt erom. Ik viel dat het feest begint. Ik wil die, en jou mij die hoorn. Ik viel dat het feest begint. We doen ze droog de simmer. Het was